Het telecommunicatiebedrijf Telesur heeft gisteravond een samenwerking ondertekend met de Caribische televisiezender Tempo. Dit gebeurde op de pier van Hotel Torarica. Deze samenwerking houdt onder meer in dat Tempo en het televisiestation ADV Content, oftewel uitzendmateriaal, zullen uitwisselen. Het gaat dan voornamelijk om videoproducties op muziek, cultureel en sociaal gebied. Met deze samenwerking zullen programma's van ADV in grote delen van het Caribisch gebied te zien zijn. Voor verschillende branches kan dit ook voordelen opleveren. Artiesten kunnen hun werk in het Caribisch gebied presenteren, toerisme kan zwaar worden gepromoot en adverteerders hebben een veel groter publiek. Volgens Mike Antonius, waarnemend directeur van Telesur, is met ADV een strategie ontwikkeld om meer content te ontwikkelen. Misschien dat u bekend bent met het feit dat bijvoorbeeld providers als KPN in Nederland bieden aan bellen, tv, internet. Wel, u hoort het al, tv, onderdeel van content. En ook in dat opzicht is het belangrijk dat wij aandacht gaan schenken aan unieke content. En onze Surinaamse content, dat is unieke content, daar werken wij aan. Maar tegelijkertijd zijn wij onderdeel van het Caribisch gebied. En als we kijken naar wat er over het algemeen geboden wordt in Suriname, dan is er weinig van het Caribische echt op een structurele wijze te zien. Wij zagen er opportunity in om met Tempo een samenwerkingsverband aan te gaan. Frederik zal meer vertellen over Tempo. Maar in ieder geval, in een nutshell, wil ik even aangeven dat Tempo is in principe de MTV-versie van het Caribisch gebied. Met als, waarbij ze dus voornamelijk een focus leggen op de Caribische artiest. Tegelijkertijd biedt deze samenwerking ook andere opportunities. Opportunities aan lokale artiesten. Want de Surinaamse artiest dient niet op Tempo verschijnen. Maar we maken toch ook onderdeel van het Caribisch gebied. Dus de opportunity bieden wij vanuit ADV dan ook om de Surinaamse artiest een platform te bieden in een andere richting. Frederik Morten, de eigenaar van Tempo, is heel blij met de samenwerking. Hij zegt dat Caribische landen moeten samenwerken om een eenheid te vormen. We have to tell the people how to get here. So it's one thing to go out there and tell them how great Suriname is, but they have to get here. You have a national carrier. Many islands, many places do not. We work very closely with several of the national carriers throughout the region, Caribbean Airlines, LIAT. We've worked extensively with international carriers such as American Airlines, JetBlue, all on these winter trips and very significant relationships. So we have significant expertise in working with carriers. And we can bring the promotions and the marketing and the advertising that is necessary to let people know that this is how you get to Suriname. And when you get to Suriname, we will work closely with the tourism board to tell them this is what you do. And then we will tell them you want to stay connected. Well, the way to stay connected with your people at home is with Telesur. And then we will tell the folks here that when you travel, you roam with Telesur. So this partnership has all the elements of success. Frederik Morten, eigenaar van het Caribische televisiekanaal Tempo. Het telecommunicatiebedrijf Telesur heeft gisteravond een samenwerking ondertekend met Tempo.